In de nieuwe tjenstregeling die begin december ingiet rieden 24% minder bussen. En dat zijn een soort dorpen net. De provincie docht wat maar die klachten. Om de Riva scherp inskreun hier op de oonbesteding is er nog 5 ton oer om de kniepenpunten aan te pakken. Je kan net van achter de schroeftafel waar voor 174.000 busreizigers per week precies bedenken wat goed is. Dan moeten dat maar de mensen zelfs doen. Nou, voor een groot part van die mensen die kennen nog steeds gebruik maken van de bus. Op die punten werd het knipt. Maalkoor in 0 is, dwarsbelangen springen in het gat. Wij gaan mal op praten en we lossen het op. Op Goonlijnen worden van 1 april al extra bussen inzet. Het gat tussen de Maas- en Middiestjenstregeling wordt lietser maken en de aansluiting op squaltierden wordt beter. Een tal dwarpsbelangen hadden er bot verstrien en binnen vanzelfs wie is maar deze oplossing. Het is nou likwijls wol on haarzelfs om de buslijnen oerrein te houden. En dan matte de squalband voor wat het regelen is, wol haar fiets verruilen voor de bus. Je toch wel eens maar de bus? Nee, niet echt, nee. Nooit? Ik net maar heel min waar. Nee, ik ga toch met de fiets, ja. Als de bussen leeg blijven, worden ze weer opheft. Die bussen die moeten natuurlijk gevuld worden. We merken dat mensen heel erg wies binnen met de bus, maar dat pas merken litten op het moment dat die bus er net meer is. Dus wees wies met de bus, ik op het moment dat het er nog is. De beste remedie om de bus op je dorp te houden is er gebruik van te maken. Waar wij de leefbaarheid van een dorp heen houden, dan binnen we er inderdaad als dorpsbewoners zijn we daar maar ook verantwoordelijk voor. Dat is zo. De dwarpsbelangen zoenen graag weer een simmer- en wintertjenstregeling zien. Want simmerdaags is het vanzelfs volle zoenen om naar de fiets te gaan.